Uit een reportage van het VARA-programma Assembla kwam in oktober naar voren dat er een soort kankerverwekkende stoffen in de rubberkorrels zitten zoenen. En dus barstte er een discussie bij de sportvereniging los. Gewoon die in de velden zelfs op slot. De conclusies van het RIVM waren over opluchting. Eerste reactie, bleed. Absoluut. Ja, bleed, maar deze conclusie in elk geval van de RIVM. Toch is het nog net weer dat de velden nou voeten dadelijks weer iepen gaan. De opsquad van de Oranje Wieken had mensen onder tinken zet en voorzichtig maken. Voor 9 januari hebben we voor alle ouders, leden, achterban vrijwilligers hebben we een bijeenkomst gepland. En dan gaan we met de ouders en de leden gaan we in gesprek. En dan zijn we dus standpunt dan ik duidelijk met zijn aanleiding van de reacties die dan op die jaren komen. We zullen contact zoeken met voetbal, contact met de gemeente. Want in principe ben wij gebroker van het veld. En dan zijn we nou overleg we de volgende stappen met op. Maar het optimisme oerheerst. Naar alle gedachten zullen de meeste velden naar de winterstop weer iepen gaan. Maar wat de discussie daarmee nou ook dien is? Nee, ik denk dan net dat de discussie hiermee voorbij is. Uit het onderzoek komt ik naar voren dat het eigenlijk ik te maken had met de normen die gesteld worden. Dus ik verwacht je dat op Europees niveau nog ik verder jongen wordt naar de normen die gesteld worden. Of een keusgas of een mengsels die erop liggen.